Een hele goeie joen en welkom bij Clipcar Plus. Ik ben vanjoen op een Westereen bij de cd-presentatie van de Frieske band Jarretank. En hoe schijnt de jonger van die band, Melle, een eegje op mij te hebben. En dan ben ik wel heel benieuwd dat dat echte liefde is of gewoon PR-honger. Om het zekere van het onzekere te nemen, heb ik 2 bodyguards meenom. Want ja, je weet het maar nooit met die liefdesprikkelen. Een bandje van Joen trouwens ik speel het is de Hoenekop. Die ben haast alle weekend wel voor te spelen. Maar Joen zitten ze in Clipcar Plus, maar hun clip iets dwars. Er zit iets dwars. Er zit iets goed dwars. Ik kom maar even te sissen en dan gaat het al verkeerd. En laat ik vrije wat er is, nog 1600. Maar ik zeg het onder die koppel, er is iets goed mis. Er zit iets dwars. En ik moet reden wat dat is. Ik zit naar het voetbal in te zien en doe smies mij dit warm. Ik vreeg om een bierke, maar ik kreeg de wien van varren. Het huwelijk van nu, het lijkt wel een kwes. Er zit iets dwars en ik moet reden wat dat is. Wat is er nou afhangen? Dat wil ik nog graag wel weten. Hak we wat verkeerd zijn op is dit een binnen weken. Of is er achterkam dat ik bij die zuster gie. Dan keek dan neer en dwaan naar een heel kratje bier. Maar ja, er zit iets dwars. Er zit iets goed dwars. Juster kwam ik thuis en het eten stiende kleer. En toen ik eindelijk eten kon, is 3 appels met goede keer. Nou weet ik net een brudde, maar van één ding ben ik wist. Er zit iets dwars en ik moet reden wat dat is. Er zit iets dwars. Er zit iets goed dwars. Er zit iets dwars. Ik ben hier tussen in het badhuis op een Westereen. Het is hier hartstikke druk. Dadelijk zie ook de mannen van Jarretank Finekin. Maar eerst een band die het echt 100% het tegenovergestelde is van Jarretank. Dan heb ik het vanzelfs over Caterpillar. Deze band had een nieuwe videoclip, Bloed onder de nylon. Het plafond weer wit, maar nou net meer. Het behang weer skin, maar nou net meer. Mijn kamer rek het vol, alle hoeken bin besmet. Er past niet meer bij. Bloed onder de nylon, het kroept eronder waar. Onder de nylon, het kroept eronder waar. Bloed. Die sporen rennen overal. En we de zwarte schimmels groeien van het bloed in de hoeken van het hoes. Die willen we de squarren. We de squarren in de morgen. Hoe lang blijft het stil? Bloed onder de nylon, het kroept eronder waai. Bloed onder de nylon, het kroept eronder waai. Het plafond weer wit, maar nou net meer. Het behang weer skin, maar nou net meer. Die we de scoren in de morgen. Hoe
Hoe lang bleef het steen? Hoe lang bleef het bloed onder de nagelen? Het roept er onder wal. Bloed onder de nagelen. Het roept er onder wal. Is deze weekend net stemmen op 2 clips, maar op 3. Ik wil die namelijk voorstellen aan Johnny Lyon. Hij komt uit Friesland, had een gouden stem en had de clip maken met de titel Verborgen Pijn. Omdat we nog net een heel soort onhollandstalige muziek die in hebben dit seizoen, zocht nou het allemaal hem op. Clipcar Plus. Nou, ik ben Johnny Lyon, 23 jaar. Ik kom uit Nijland, dat is ergens tussen Sneek en Boshutting. En ja, ik schijn helemaal totaal mesjoggen te zijn van muziek. En het ergste is dat ik dan ook nog cd's en dat soort dingen maak. Johnny maakt het net alleen nog cd's, maar in clips. Verborgen Pijn is je laatste. Zonder te liegen, ik ben al vanaf mijn 9e kwam mijn eerste cd uit. En volgens mijn ouders kon ik al eerder zingen dan praten. En ja, gewoon echt vanaf dat ik een beetje muziek kon maken, doe ik het eigenlijk al. Ik heb nou onderhand 2 albums opgenomen en 4 singles. Ik had vroeger een ICT-bedrijf. En daar had ik gewoon geen tijd meer voor door de muziek. Dus ik ben daar inderdaad fulltime mee bezig. Kun je even hoe komen? Ja, op het moment wel. Ik woon gelukkig nog thuis, dus dat gemak heb ik. Helaas ging het net altijd even goed met de carrière van Johnny Lyon. Ik was gewend om de nummers van Jan Smit, Heintje en dat soort dingen allemaal te doen. Ik was toen een tijd ook bekend om de naam De Nachtegaal van het Noorden of ook wel de Friese Jantje Smit. En ik kon dus heel erg hoog zingen. En dat was spontaan in één keer. Zodra ik de hoogte in ging was het gewoon op, zoiets kon dat en dan was het gewoon eindoefening. Voor jongens is het vanzelfs een bekend verhaal. Ze nemen het in de volksmond ook wel het Danny de Munk-syndroom. Had ik maar iemand om van te houden. Het heeft heel veel training gekost om dat dus weer op de been te krijgen. Want je baalt op dat moment als kind zijn zo ervan van waarom werkt dit niet meer, weet je wel? En dan, je gaat toch dingen weer uitzoeken en proberen. En gezamenlijk met dat ik instrumenten ben gaan leren spelen, heb ik dus ook mijn stem weer op de rails gekregen. Kijk naar je foto, lees je laatste brief. Muziek is voor mij een uitlaatklep en ook, het is voor mij mijn hele leven, zeg maar. Johnny's mem komt uit Friesland en zijn heid uit Holland. Nooit de tocht om in het Fries te showen? Ja, heb ik wel gedaan zelfs. Maar? Dat was een single die ik toen ik net voor ik de baard in de keel kreeg, heb ik die uitgebracht. En daar staan dus inderdaad nummers op van Jantje Smit in het Fries, die vertaald waren. Dus vandaar ook de bijnaam de Friese Jantje Smit. Dat verhaal van de baard in de keel, dat is dus wel echt een streep in die carrière geweest, of nee? Ja, klopt. Die heeft het behoorlijk hard ingehakt. Vooral omdat ik als kindzangertje was ik dus zeg maar ook al redelijk de ladder in en had ik ook al redelijk wat bekendheid. En op het moment dat je stil wordt gelegd omdat het gewoon echt niet meer klinkt en omdat je gewoon echt niet meer verder kan met je carrière op dat moment, is het toch zeg maar een grote stempel erop dat je zoiets hebt van daar is alles even gestopt. Johnny ging terug in het diepdal en zong net meer. Zijn zuske koert net langer onsjen en toch, ik dacht er wat aan. Op een gegeven moment kwam mijn zusje met een cadeautje en dat is een kettingje die ik altijd om heb. En nou weg? Ja, die heb ik nou ook om. Ja. Ja, dat is dus een microfoontje. En die kreeg ik dus omdat ik niet meer zong op dat moment. Of eigenlijk niet meer veel. En de reden erachter was omdat ze dat weer wouden. En zij vond dat zo belangrijk ook omdat ik daar altijd mee bezig was. En de instrumenten waren natuurlijk leuk, maar ze miste de stem. Johnny schreeuwt eigenlijk altijd zelf zijn muziek. Maar voor Verborgen Pijn had er een expert in schakelen. Nou, dit is dus Jesse. En die schrijft mijn nummers.
Van Verborgen Pijn had Johnny Lyon Henny Thijssen inschakelen. Die ek van Frans Bauer en oren grutte nam noemers maakt. En Johnny had nou ook een heuse plugger die het hem landelijk aan de man brengen maat. Dat je dus echt zakelijk zeg maar moet kijken naar je muziek om dus echt wel een stukje bekendheid te kweken. Zodat je dus eigenlijk nog meer kan bereiken en nog meer publiek ook weet te bereiken voor wat je doet. En diezelfde plugger die zorgen ervoor dat wij deze DVD hier krijgen. De tredde nijclip. Verborgen Pijn. Lees soms jouw brieven, daar weet jij alles van. Lees tussen de regels, als ik er tegen kan. Voel al mijn tranen, verdriet dat mij verbleekt. Verborgen pijn, waar jij dan over spreekt. Lees al jouw woorden, zo lief aan mij gericht. Ze tonen hoe mooi je bent, ze tekenen jouw gezicht. Ze laten de tijd weer spreken in jouw blik. Verborgen pijn die jij meer voelt dan ik. Kijk naar je foto, lees je laatste brief. Waar zou jij nu nog zijn? Toch hoor ik steeds, ik heb je lief. Vergeet je zo jouw verborgen pijn. Lees soms jouw brieven, zo nu en dan. Lees tussen de regels, als ik er tegen kan. Voel dan hoe elk woord mijn hart verscheurt. Verborgen pijn die jouw leven anders kleurt. Kijk naar je foto, lees jouw laatste brief. Waar zou jij nu dan zijn? Toch hoor ik steeds, ik heb je lief. Vergeet je zo jouw verborgen pijn. Ja, het is alweer wel heel erg leuk en aardig, hè, die levensverklaring van Melle om mij. Maar ik had toch wel een paar pittige vragen voor hem. Dus man, had je me even beetpakken willen? Ja, dat is goed. Melle, stel wij zoenen wat haar. Zoest er dan ek aspirintjes van Michele uit de Pineholle hier? Ja, heel eerlijk, ik had geen idee wist. Hoe haast ik in het... En nou echt? Ik vind die gewoon heel mooi veranderd, dat je ook eerlijk daar. En dat wij op vakantie gaan, wat had je dan liever? Stroon en soepen of een leuk museum? Maar ik verplicht mij die op vakantie, want ik ga elke keer ik met mijn maanden voort. Ik bedoel... Nou, dat zei dus ik ook nog. Nog in je vraag dan. Het huiskeschemaatje, dus toch dat of toch ik dat? Nou, als ik het doe, dan komt het net goed. Maar nou even serieus. Man, jong cd-presentatie van Jarentank. Wat is het voor cd? Een geweldige. Het is speed rock and roll, maar dan Fries. Kisto Jarentank omschreeuwen. Wat voor band is dat nou? Een beetje een steltje Frieske, ja, Frieske in die oren wat om samen te zeggen. Je doet mooi rock and roll meidje en lekker feesten en ja, met mijn drank ermee natuurlijk. Dat zeiden ze dan. En dan wordt het gezellig. Nou, hij jong de cd-presentatie in de Westereen. Komt er nog een tour? Ja, de komende weken ben we elke week minimaal 1 keer voort. Elke week gaan we ergens oors in. Andere week gaan we in Gordiek. De week daarna gaan we in
de Lonen. Elke week ben we wel ergens. Sommige weken staan we zelfs 2 keer op 1 jaar ergens te spelen. Dat smoordrok had. Geweldig. Ik heb maar goed met hem dus. Ja, dat gaat er gewoon bij. Ja, dat vind ik het vetste van de hele band, het optreden. Dus daar gaan we voor. Ja, Jarretank is net de enigste band die het om de leefde muziek maakt. Want jongen Marcel Smit, die dacht dat ook. Hij is er zelfs om begonnen. Hij had een nieuwe single uit en weer vrienden weekend te kosten in de radiostudio van Noorderwien. Die kele plassen. Komt er nog wat hier? Ze is altijd klein, maar wie nooit te bezwieren. Op paard mijn beppen, even wat appels van de klaai. Je bent gek op een koor, als ze die op nee. Het wordt al minder. Die vreed wie staat kwijt, de auto stil, die een soort verdriet. Liest er net zien, oh dus die sterk voor een oor, zelfs voor u, zo ziet u in elkaar. Ik ben begonnen, de interesse dat komt al heel vier. Had ik van Paken meegekregen en van Mem, dus dat zit nog een beetje in de familie. En toen ging ik nooit in de studio geweest en mijn vrijgezellenfeest hebben we dus in de studio geweest. Ik werd in de auto gezet en dan ben ik me aan het betierd en we gingen naar een oorleggen in de stuurtreintje. Ik dacht eerst dat ze wel een bordel of zo was en dat ze gewoon een stripshow of zo kregen. Maar dat voelde dus 100 punten mij, dat we dus 3 versjes inshow in de studio. Toen op een gegeven moment dacht ik van dat wil ik eens heel iets doen. Dus dan hadden we mijn gitaar en hadden we een aantal covers opgenomen en een eigen nummer. En ik dacht, ik doe een stout, ik stuurde ze nummer op Friesland. En die begon te draaien en dat had ik net 1 keer, maar vaker. En toen dacht ik van, misschien is het wel leuk dat ik daar eens wat meer mee doe. En ik maak je van allerlei soorten versjes, dus er ben ik grappige versjes. Maar er ben ik versjes met een serieuze lading en een behoorlijke beladen lading. En het gevoel van binnen steeds, maar dat is Fries. Dus dat ik me het best in Utrecht. Als ik in mijn bankrekening noem, vertellen maar in het Nederlands, dan maak ik het eerst in het Fries kunnen opschroeven en dan in het Nederlands voorlezen. Dus dat zit er gewoon in bak. Dan moet je schroeven. Tenminste, dat vind ik. Als het ook is het overtuigend schroeven als het dicht bij je leidt. Ik ga nog net de nieuwe single uit, De Kop ervoor. Want als het kopje in je list, rint alles in de mist. En dat is natuurlijk superleuk. Dat is een hele leuke clip bij maak ik. Dus dat is echt geweldig. Je ziet op YouTube en zo, dus dat is helemaal super. En we zijn dus bezig met het album. En het album dat met eigenlijk voor je 2011, dat is een beetje het streven steeds maar. Maar we maken nog, ik denk nog een nummer of 3 wil ik nog opnemen. Wie zet er op de kop ervoor? De stiert om te zien wat de meest populaire videoclip van Friesland is van de Oranje Weekend. Op nummer 3. Allebei, ik kan geen van 2 verliezen. Tim Douwsma, mij allebei. Op nummer 2. Van elke reis is het paard beroemd. De Doelezen featuring Pieter Wilkes, mij het paard waarom. Op nummer 1. Ja, weer vangrails. Ze staan weer op nummer 1, maar we hebben ze al 3 weken uitgestuurd, dus bye bye vangrail. Hier binnen de Doelezen featuring Pieter Wilkes, mij het paard waarom.
for this one. Here we come with the one and only bass drop. Doos is me nog zo bij, dwarke uit mijn tijd. Er is een soort verdwoen, maar dat blijft zo sweet. En wat er net leek op, maar mijn jeugd verdwijnt. Er is altijd die zin, die me om die been. Eeuw keer zo graag bij het vluchtverkeer. Maar ik wil nog vaker thuis denken van alleen. In die zit naar bewegen en ik steen haast stil. Het maakt het niet meer uit dat ik binnen zit. Ik ruis je op een deel de eerde op. Altijd onderwijs naar je avontuur. De eeuw ook voorbij, maar dat ik er kom. De ei van elke reis is het pad beroemd. The beats, the rhythm, let's go, go, go. Kick, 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 we're kicking the bass right into your face. Listen up now. Ik leerde je het keertsen, dat is een treft. Ik leerde je het reden op de slotsgreft. Ik kreeg mijn eerste tip in onder de shut. Mijn verhaal bij mijn dwarp is nog lang net. Ik was je vrij in veld bij de grote veer. Ik struw er van het adlaan uit de zielsleer. Ik schuch mijn oude hut efter het fabriek. Mijn vlot is wel een boot, het draait meer ik. Ik ruis je op een deel de eerde op. Altijd onderwijs naar je avontuur. De eeuw ook voorbij, maar dat ik er kom. De ei van elke reis is het pad beroemd. Die reis je op een deel, de hier de oer. Dat is vanzelfs een hele avontuur. De even tussenuit, een blokje om. Wie vinden altijd het paard waarom? Yes, ja! Ja, dat wie helemaal haast werk. Kies deze week stemmen op de volgende clips. Caterpillar. Hoe lang bloot het steen? Johnny Lyon. Kijk naar je foto, lees je laatste brief. De doellezen met Pieter Wilkens. De ei van elke reis is het pad beroemd. En de hoenekop. Er zit iets dwars. En ik maar reden wat dat is. Surf naar clipka.nl en breng die stem uit. En daar komt weekend alweer de laatste aflevering van Clipka Plus van dit seizoen. We staan dan volslijn in het teken van de Frieske Muziekweekend. Wat we al je danken, dat is juist een weekend. Ik wil in elk geval deze twee heren hartstikke bedanken. Ik ga me hartstikke veilig gevoeld en graag onttakken weekend. Hoi.